Ik wil een dame wezen in een echte bloemenzaak. Maar ze nemen me alleen als ik keurig heb praat. Als ik zelf eens een kachel had, lekker warm en die doet je wat. En chocolaatjes staan. Oh, zou dat nou niet zalig zijn? We gaan er niet naar huis, dat zei ik toch? Het gaat in het leven om geloof, hoop en, als je het even kan, een beetje geluk. In de handen van een vrouw. Dan is alle rust voorbij. Zeg Higgins, hoe staat het met je grootspraak? Dat je er kunt laten doorgaan voor hertogin op het ambassadebal. Vroeg in de morgen zal het weten. Wat heeft het uit in het portaal? Luister, bedenk waar je mee bezig bent. De grootsheid en majesteit van je moedertaal. Het grootste goed dat wij bezitten. Als ik straks een keer maar haal. Het Spaanse graan heeft de orkaan doorstaan. Het Spaanse graan heeft de orkaan doorstaan. Miss Doolittle, welkom. Het lijkt wel alsof er een beetje storm op komst is, vindt u niet? Keep it going, Dover. Vooruit! Vooruit! Vooruit met je luie reet! Komt er een dans, dans, dans. Met My Fair Lady. Reserveer de beste plaatsen op myfairladythemusical.nl of bel 0900 1353.